Ik heb nooit het gevoel gehad dat ik iets miste. Maar de liefde is voor mij bijna een leven lang een raadsel geweest. Een jaar nadat mijn moeder overleed, ben ik gaan fietsen in Nieuw-Zeeland. Daar kwam ik er met een schok achter hoe ik eigenlijk in elkaar zit. Ik was 68. Vriendinnen vragen soms of ik denk dat ik de boot heb gemist. Dan zeg ik nee. Je bent verantwoordelijk voor je eigen lot. Ik heb gewoon andere keuzes gemaakt.